Haar hele jeugd droomde Gabriella Biesemans van Olympisch goud in het turnen. Zo, zeg je? Een droom die ze helaas nooit waar wist te maken. En ja, en is dat nog door mijn hoofd blijven spelen. Dat een pezen dat aan mij lag. Maar nu is het duidelijk geworden dat het niet aan mij lag. Nee, het lag blijkbaar aan de vernedering. Want wat blijkt nu? Dat al die meisjes die aan de top staan, constant vernederd worden door hun coaches. En maar ja, dan is het niet moeilijk dat ik juist naast het hout gereden heb. Nee, mijn familie stond er hele dagen langs de zijlijn te supporten en aan te moedigen. Met hernieuwde moed en het oog op de Olympische Spelen in Tokio is Gabriella opnieuw beginnen trainen. Samen met haar man Kurt en de techniek van de vernedering. Goed bezig, liefje. Nee. Niet goed bezig, hè? Toch. Ja, ik had de droom bijna opgegeven, maar ja, nu dat we dit weten, is het Olympisch goud opnieuw binnen handbereik. Als iedereen zijn steentje bijdraagt, natuurlijk. Wat ben ik waard? Niks bij jou waard. Wie houdt er van mij? Niemand. Ziet dat werkt? Ja, dat was goed. Niet goed. Dat is dus een nieuwe techniek uit het topturnen. De bedoeling is dat ik Gabriella zodanig kleineer dat ze haar laag zelfbeeld alleen nog kan opkrikken aan de hand van gouden medailles. Maar ja, als ik eerlijk ben, alleen moet kijken. Help. Ze heeft er eigenlijk gewoon de motoriek niet voor. Dat verfijnde, dat zit er eigenlijk niet in. Maar ja, het is haar droom. Zeg dat ik dik ben. Zeg dat ik een ranzig dik vet varken ben. Schatje, je zit fel overbeen. Verneder mij kort! Ik vind je goedelijk dat je bent. Wat? Stomme! Blijf daar! Stomme naap van mijn tijdvette rechtkop! Is dat nu zo moeilijk om je psychologisch kapot te maken? Sorry, liefje. Nee, niet liefje. Sorry, verloer. Sorry, smeer je teef. Dat zijn de sorry's dat ik wil horen. Ze biedt zich die tickets naar Tokio voor niks akkoord. Heb je die tickets al geboekt? 2000 euro, de man. Wat is mee? Omdat hij mij niet wil vernederen. Ik denk dat het tijd is voor een nieuwe droom. Kort? Ja, nee, laat mij. Je kunt niet in het verleden blijven leven, Gabriella. Je zegt gewoon niet goed genoeg. Kurt, ik voel iets. Je hebt geen greintje talent. Een soort lenigheid. Nog, Kurt. Kom aan. Je bent talentloos. Ja. Je lijf is oud en moe. Ja, kom aan. Vies vuil varken. Waardeloos scharmikkel. Niet goed genoeg. Dat is de tik! Voor de hoer! Wie is er dik en lelijk? Ik ben dik en lelijk! Inderdaad! Voor de vetklak! Hey! Voor de vetklak! Stik de kak! Ik stik de kak! Voor de tijd! Uw zus is altijd de mooiste van de twee geweest! Wat is dat nu nog met turnen te maken? Je voeten zijn te groot! Ze stinken! Heeft er een kakkerlak! Ja, fantastisch! Ach. Oei, nee. Je ziet een vuile koe! Dat is beter. Voilà, hè. Tokio, here we come. En als we terugkeren, is met een gouden medaille op zak, hè. Ik zie zo her, Kurt. Allee, kom. Zet die dikke reet in die taxi, dat we niet te laat komen. Vat ze gezeugen. Dag, Everyone, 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 everyone,